Nieuwe wijkraad Westmidden. Venraaidsbezwaar uitbreiding Interchalet. Het is vandaag 30 mei, dit is het Tweede Maasjournaal. De verbouwing van het voormalige jongerencentrum aan Hoenderstraat 1012 is donderdag stilgelegd. Sloopbedrijf Maassen trof asbestplaten aan bij het breken. Sindsdien zijn de werkzaamheden gestaakt. Er is een gespecialiseerd bedrijf in asbestverwijdering ingeschakeld. Er moet eerst ter plekke een uitgebreid onderzoek worden uitgevoerd. Het pand wordt het nieuwe thuishonk van Koninklijke Harmonie Euterpe en MMSK Sint-Petrusbande. Sef Raats van Stichting Odeon hoopt dat het onderzoek deze week nog kan worden gedaan, zodat het oponthoud niet te lang gaat duren. Centrum Westmidden heeft een wijkraad. Zondag 2 juni is de officiële opening van deze wijkraad. Het gebied van Westmidden loopt van de Merselozeweg tot en met de Langstraat tussen de Langeweg en de Westsingel. In dit gebied is al jaren geen wijkraad meer actief geweest. Maar door de buurtbewoners zelf is hier verandering ingebracht. Voor een jaar of 2 geleden hebben met name hier wijkbewoners rondom hier de Kemp hebben een initiatief opgenomen om dus hier een speelveldje dus weer nieuw inhoud te geven. Want het was eerlijk gezegd langzaamaan aan het verwilderen geraakt. Aan de andere kant, dan praat ik over met name dus een beetje in het het zuidelijke gedeelte van de wijk. Er was met name een klankbordgroep opgericht toen der tijd vanwege een nieuw bestratingsplan. En de mensen vanuit dat gedeelte en hier, die hebben elkaar op een bepaald moment gevonden en gezegd van nou, als we nou eens de handen in elkaar, zo gezegd, dan kunnen wij ook gaan kijken of we daar letterlijk als officieel wijkorgaan en de vertegenwoordiging hebben naar de gemeente toe. In het gebied Westmidden wonen veel ouderen, maar er komen ook steeds meer jongeren bij. Het bestuur van de wijkraad zelf bestaat ook uit veel jongeren. Het is een rustige wijk, maar net als iedere woonwijk heeft ook Westmidden te maken met wat problemen en overlast. Ja, overlast in de zin van, er zijn wat hangjongeren die hier de buurt af en toe verstoren. Qua hondenoverlast is ook wel een probleem wat aangepakt gaat worden ook. Het is eerlijk gezegd not dan wanneer dat hier mensen met name een speeltuinrein in dit geval opknappen. Dat in dit geval gebruikt wordt door de jeugd en dat dan ook op zijn beurt door honden worden gebruikt. Daarom hebben wij met name ook aanstaande zondag toch een van die speerpunten buiten het uitdragen dus van de wijkraad. Maar dat we ook hebben gezegd van we gaan dat extra aandacht geven. Daarvoor hebben we bordjes gemaakt. En aanstaande zondag heeft met name de jeugd de mogelijkheid om ook zo'n naam een bordje te maken en uiteraard te plaatsen in de wijk. Om iedereen, waarvan ik dan toch zeg, wij mensen, burgers hier in deze wijk hebben een ander stukje verantwoordelijkheid in dit gegeven. En dat we ook met name dan zorgen dat met name daar die hondenoverlast letterlijk teruggedrongen wordt. Ook gaat de wijk aan de slag met een bestratingsplan en met de problemen die mensen uit de wijk zelf merken. De wijkraad vergadert in de voormalige basisschool De Kemp. Dit is een verouderd gebouw. De wijkraad hoopt dan ook in de toekomst een goed wijkcentrum te krijgen. Ik ga niet meteen zeggen dat het steekt, dat je op andere plaatsen ziet dat er bij wijze van spreken ruzieloos maar gebouwen uit de grond worden gestampt. Hè. Wij moeten ons eigenlijk natuurlijk hier bewijzen. Maar als je dan toch hoort dat in de wijk mensen zeggen van god, dat is een goed initiatief. Ja, dan hopen we straks ook op de gemeente een beetje meer ondersteuning in te zeggen van hé, inderdaad, ook hen hebben recht op een goed onderkomen. Want op dit moment zeg ik een beetje onder ons slecht onderkomen. Aanstaande zondag 2 juni is het wijkevenement om de wijkraad officieel te openen. Op het terrein van de voormalige basisschool De Kemp zijn er verschillende activiteiten van 11 uur 's ochtends tot 8 uur 's avonds. Nou, we hebben voor jong en oud hebben we van alles wat. We hebben een springkussen, een huifkarttocht hebben we. We hebben een DJ die de muziek verzorgt. En er worden ook enquêtes gehouden, zodat we wat input krijgen vanuit de wijk zelf. Dat we als wijkraad dat we daar wat mee kunnen straks. Het evenement wordt aanstaande zondag om 12 uur geopend door burgemeester Hans Gielissen. Iedereen is welkom om een kijkje te nemen. Domino's Pizza mag starten met een afhaal- en bezorgservice in het voormalige pand van Adecco in de Schoolstraat. Het bezwaar van de familie Michiels, eigenaar en exploitant van het naastgelegen restaurant De Eetkamer, is door de commissie bezwaarschriften afgewezen. De commissie oordeelt dat er geen sprake is van horeca, maar van detailhandel. In de zaak zelf kunnen geen etenswaren genuttigd worden. Domino's Pizza runt alleen een afhaal- en bezorgservice.
Omdat de pizzeria als vorm van detailhandel op die plek passend is volgens het bestemmingsplan, zijn de bezwaren volgens de commissie ongegrond. Wiel Michiels vond tevens dat een pizzeria niet past in de schoolstraat dat een voetgangersgebied is. Op dit punt kreeg hij gelijk. Het is niet toegestaan met fietsen of scooters tot aan het pand te rijden. Het college van Venray heeft een opmerkelijke stap gezet. Het komt zelden voor dat gemeenten bezwaar maken bij de buren tegen een bouwplan. Maar Venray heeft dit nu wel gedaan. Het college heeft een bezwaarschrift ingediend tegen de uitbreiding van bouwmarkt Interchalet in Horst. Wethouder Jan Lonen legt uit waarom. Interchalet heeft forse uitbreidingsplannen. We gaan ook een stukje legaliseren. Daar zijn wij in het vooroverleg of in het voortraject niet bij betrokken geweest. En dat kan ook invloed hebben op de ontwikkeling in Venray. Gevolgen hebben voor de Venrayse winkels die we hebben. Voor onze perifere locatie. En daarom willen we graag wat meer informatie hebben van wat daar nu precies gaande is. Want wat voor invloed zou het kunnen hebben bijvoorbeeld op onze winkeliers? Er moet altijd sprake zijn van een zogenaamde ontwrichtende werking. Hè, dat het echt ook gevolgen heeft voor de werking van onze PDV-locatie, de Woonmax. En ja, het kan natuurlijk tot gevolg hebben dat onze Woonmax daardoor sterk in de verdrukking raakt. En het heeft geen zin om op 10 kilometer van elkaar, vanuit overheidsperspectief bekeken, mag natuurlijk altijd gezonde concurrentie zijn, maar het heeft geen zin vanuit overheidsperspectief om op 2 kortbijzijnde plekken dit soort dingen te ontwikkelen. Er zijn formeel geen verplichtingen om elkaar te informeren over dit soort zaken. Toch had wethouder Lonen het logisch gevonden als Horst hierover contact had opgenomen. Het college van Horst snapt wel dat Venray bezwaar heeft gemaakt. We hebben ook van tevoren met hun erover gesproken. Zij begrijpen ook dat wij een zienswijze indienen. Dat gaat in goed overleg en we vragen hun om duidelijke gegevens, duidelijke cijfers en duidelijke argumenten aan te geven waarom ze dit doen. Waarom ook zij vinden dat het kan, want ook voor de ondernemers in Horstercentrum kan dit ook een bedreiging zijn, maar het kan ook een kans zijn. En dat willen we graag zien. Hoe nu verder? Wij wachten de reactie op onze zienswijze af en zullen aan de hand van hun reactie van de gemeente Horst zullen we kijken hoe we daarmee verder gaan. Overigens heeft wethouder Huub Dings van Horst aan de Maas laten weten dat er volgens hem wel voldoende met Venray is gecommuniceerd. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het half tot zwaar bewolkt en overwegend droog. Morgen overdag zijn er veel stapelwolken. Op een enkele bui na blijft het overwegend droog. Tijdens opklaringen wordt het 's middags zo'n 20 graden. Bedankt voor het kijken, ik wens u nog een fijne avond en tot ziens.